In de haatklasse C, de derby, alle derby's tussen Harkemasse Boys en Drachtster Boys. De Harkieten hebben nog kans op het kampioenschap. En de Drachtster Boys kennen vrij voetballen. En dat doen ze hier in de 9e minuut. Bal op de peel en dan is de rebound voor Regilio Holder. En dan staat het 0-1. Maar Harkemasse Boys krijgen stadig onder dan controle over de wedstrijd. De voorzet in de 21e minuut. En dan is daar Heine Uldriks. Hij zwaait het voor de 1-1. Maar dat moet wel worden. Willen ze nog kampioen worden? Binnen afhankelijk van Genemuiden of Flevo Boys. Maar alle kansen nog voor Harkemasse Boys. En ze zetten nog eens om. De voorzet. En dan is het er het intikje van de prima speler naar Arton Musliu. En dan is het 2-1 voor de Harkemasse Boys. En dan nog eens de koeken het op. Een hoekschop. De tweede opriegen. HVB op bij de hoekschop. Dan is het Robin Huisman, de jong die de bal op een ei inbrengt. Joran Smits bij het schot. En dan kan er nog Krekmooi de tegen erbij komen. Ja, het is weer Heine Uldriks. Hij zwaait het voor de 3-1. En dan zocht het er goed uit voor de Harkemasse Boys. Op Orenvelden is de stand echt gunstig. Dan krijgen de Harkemasse Boys op een ei een hoekschop. Bal bij de tweede peel wordt opvallend terug Robin Huisman de Jong. Mooi voorzet. Heine Uldriks. En het is 4-1 voor de Harkemasse Boys. En de treuners wordt heel drukker bij Drachtster Boys. Dan krijgen die een strafschop. En is het de man van de eerste goal van Drachtster Boys, Regilio Holder. Hij verschoot hier Jacob de Vries. Dan is het 4-2. Drachtster Boys nog eens. Peter Jansen Klomp. Die daar voor een goal zorgt in de 82e minuut. 4-3. En dan moet de Harkemasse Boys nog oppassen. Maar die krijgen dan echt een strafschop. 88e minuut. Robin Huisman de Jong. Hij zorgt voor de winst 5-3. En Harkemasse Boys wist van nooit competitie.